Je biertjes op het terras afrekenen met guldens. Het introduceren van de gulden als betaalmiddel lijkt een greep uit het verleden. Maar het is juist toekomstmuziek wat hier klinkt. Sinds vandaag is het bij verschillende ondernemingen in de stad mogelijk om met de gulden te betalen. Niet met de munteenheid zoals die 16 jaar geleden uit het straatbeeld verdween, maar in de vorm van een digitale cryptomunt. Wij zijn benaderd door een vriend van mij en die zei, zouden jullie willen gulden willen accepteren? Dat leek me een heel leuk idee. En het bleek een cryptomunt te zijn in plaats van de echte gulden. Maar het idee erachter is heel leuk. Wat is het idee erachter? Dat je een cryptomunt kunt kopen, net zoals een bitcoin. En daar kun je dus mee betalen in een kroeg. De gulden, dat is natuurlijk niet meer het betaalmiddel zoals we het kenden van vroeger. Dus het is niet het brief- en het muntgeld in gulden, maar het is de digitale munt, de gulden. Dus we hebben sinds vandaag dat mensen dus inderdaad met een digitale wallet eigenlijk, dus een digitale portemonnee, kunnen betalen. We hebben een app geïnstalleerd vanuit Nox. En op die manier kan men dus met digitale valuta eigenlijk producten hier afrekenen. Met de invoering van de gulden als nieuw betaalmiddel verwacht Simone aan de groeiende vraag te voldoen. In deze tijden zijn er zoveel meerdere manieren om te betalen. Ik bedoel, we hebben natuurlijk het reguliere geld, zeg maar, als in cash. Maar je kan natuurlijk ook betalen met de pinpas, creditcard. En sinds de hype van de bitcoin zijn er zoveel mensen die daar ingestapt zijn. En niet alleen in bitcoins, maar natuurlijk ook in heel veel andere crypto coins of valuta, dat wij zoiets hebben van, god, daar moeten we ook gewoon in mee kunnen gaan. Het is gewoon een nieuwe wereld. En ik denk dat het gewoon, dat er best wel veel mensen zijn die daar graag mee willen betalen. In plaats van alleen maar met hun pinpas. En het leuke is, je kan met je telefoon betalen. Je hebt ook niks meer nodig als in een pinpas of een portemonnee, want het zit gewoon allemaal in je telefoon. Het is aan de ondernemers zelf om te bepalen of ze de guldens krijgen bijgeschreven of dat deze direct in euro's worden omgezet. Een betaling met de gulden werkt als volgt. Anders dan waar het normaal gesproken dan met de pinautomaat gaat, is mijn telefoon nu eigenlijk de betaalterminal. Daar voer ik het bedrag op in. Dus deze trui is €60. Dus die voer ik in. Vervolgens komt hier onderin te staan wat het bedrag is in gulden. Ik geef dan aan dat de klant kan gaan betalen. En wat hij of zij dan moet doen is met zijn telefoon de QR-code scannen om de betaling te voldoen. En op dat moment is er een betaling gedaan. Er kan eventueel nog een bon toegestuurd worden, omdat dit natuurlijk een soort van kassa of een pinautomaat vervangt. En daarmee is de betaling voldaan. Er is nog niet met de munt betaald. Nee, nog niet. Maar ik ben heel benieuwd of we die dit weekend of misschien vandaag zelfs al mogen verwachten. Maar het kan dus, Gisteravond zijn we begonnen. En de initiatiefnemers hebben ermee betaald gisteren. Voor de rest nog niet. Bas verwacht niet dat veel mensen hun biertjes met de gulden gaan afrekenen. Het is ook een soort gadget. We denken ook niet dat het enorm storm gaat lopen. Maar we vinden het wel een leuk idee.